Mijn functie is voornamelijk gericht op het verbeteren van processen. Dat houdt in standaard werkwijzes, werkprocedures schrijven en ook verbeteringen initiëren wat die werkwijzes betreft. We zijn nu met een nieuw thema begonnen, het is Kaizen, valt binnen Lean. En ik ben eigenlijk de facilitator daarvan, een van de twee. En daarmee helpen wij dus eigenlijk verschillende teams op de werkplaats, in het kantoor, eigenlijk verschillende afdelingen gecombineerd met elkaar om verbeteringen door te voeren met een standaard werkflow eigenlijk. Het meest trots ben ik op de verbeteringen die ik succesvol kan doorvoeren. Een van die dingen is Kaizen, de Lean methode die we dus nu binnen het bedrijf hebben om verbetertrajecten door te voeren. Dat is echt ook een cultuurverandering in het bedrijf. Dus je moet echt mensen die niet gewend zijn om hun input te geven, moet je overtuigen om dat juist wel te doen. En om niet bang te zijn voor hetgene wat daarna komt. Je maakt heel veel mensen enthousiast en dat is superleuk. Ja, daar word ik zelf ook enthousiast van. Ik ben via een detacheerder benaderd na mijn afstuderen. Het is ook mijn eerste baan na mijn afstuderen. Ik had de voorkeur voor een vaste baan en bij een werkgever zelf. Dus ik heb uiteindelijk het bedrijf zelf opgebeld nadat ik te horen kreeg wat ze deden. En toen ging eigenlijk alles vanzelf een beetje rollen en ben ik zo uitgenodigd voor een gesprek. En binnen een week werd mij verteld dat die baan voor mij was als ik hem wilde. Maar welkom voel ik me zeker. Overal in het bedrijf heb ik me wel moeten bewijzen. Maar aan de andere kant is het ook wel weer zo dat ik overal wel ben geaccepteerd. Ook van mannen hoor je vaak dat het prettig is op het moment dat er vrouwen zijn, dat de gesprekken ook op een andere manier gevoerd worden en op een iets dieper, serieuzer level ook gecommuniceerd kan worden met elkaar om de doelen te bereiken, zeg maar. Mijn tip voor andere vrouwen zou zijn gewoon doen. Ik zelf ben ook echt wel bang geweest om te beginnen in een bedrijf met eigenlijk alleen maar mannen. Maar uiteindelijk merk je dat als jij niet zelf de eerste stap zet, dan zullen er ook niet meer automatisch komen. Dus op den duur is het gewoon durven en gaan. En op die manier kom je er ook wel. Ik werk heel veel samen met de plantmanager van het bedrijf. En die heeft heel veel connecties die altijd teruglinken naar het ICD. Om daar de kennis vandaan te halen en dat soort dingen. Nou, wat ik zou kunnen doen met ICD is voornamelijk de kennis gebruiken, denk ik. Ik denk dat binnen het ICD er nog veel meer kennis is op het gebied van automatiseren. Binnen de bedrijven die daar meewerken zal vast ook heel veel gebeuren met de projecten waar ik mee bezig ben. Zoals Kaizen, dat is natuurlijk niet nieuw voor een bedrijf. Dus er zijn vast ook bedrijven die daar veel meer over kunnen vertellen en misschien al kunnen laten zien wat bij hun de resultaten zijn geweest. Dus op die manier denk ik zeker dat ICD kan helpen om alle bedrijven op dezelfde vlakken zeg maar, groter te maken. Ik heb hele leuke collega's, leuke open cultuur. Ik ben Lisa Scheldinga. Mijn functie is productie-engineer. Dat doe ik nu voor een half jaar bij het bedrijf De Wolf. Het is een landbouwmachinefabriek in Winsum, Friesland.